Ja, oké. So welcome back, everyone. Now, do you like the picture I've drawn of you? Fine. Everyone awake? Is iedereen wakker? I've drawn a picture of you. Ik heb hier een foto van u. This is Getekend. your gastrointestinal tract. Dit is uw maag-darmstelsel. And we're going to go on a journey through your gastrointestinal tract. En wij gaan op reis door het maag-darmstelsel. It's a very interesting journey. Het is een hele interessante reis. It's a very misunderstood journey. Het is een heel vaak onbegrepen reis. And Proverbs 14 verse 6 En Spreuken 14 vers 6, daar staat. states that knowledge is easy to him that understands. En kennis is eenvoudig voor degene die dat begrijpt. My aim is to give you an understanding of what happens in your gastrointestinal tract. Mijn doel is om u een begrip te geven van wat er gebeurt in uw maag-darmstelsel. Which will enable you to have the knowledge on how to treat it. En dat zorgt ervoor dat u de kennis heeft om te weten hoe u dat kunt behandelen. Our gastrointestinal tract is a hollow tube. Ons maag-darmstelsel is een holle buis. And anything that goes into that hollow tube is not part of you or me En alles wat in die holle buis komt, is geen deel van u of van mij. until it gets broken down and absorbed into the blood, then it becomes part of you or me. Niet totdat het afgebroken wordt en het in het bloed terechtkomt en dan deel uitmaakt van u of van mij. It's approximately 10 meters long. Ongeveer 10 meter lang. So let's begin our journey. We gaan onze reis beginnen. And where we begin is with the mouth. En we beginnen in de mond. And the mouth is the only area that we have say over. En in de mond, dat is het enige gebied waar wij zeggenschap over hebben. We don't have say over any other area, just the mouth. We hebben over geen enkel ander gebied zeggenschap, alleen de mond. And the decisions we make about the mouth affect the whole of our gastrointestinal tract. En alle beslissingen die we nemen voor onze mond heeft invloed in ons maag-darmstelsel. We have say over what goes in, whether it's healthy or whether it's junk. Wij bepalen wat erin komt, of het nou gezond is of niet. We have say over how long it stays in the mouth. En wij bepalen ook hoe lang het in de mond blijft zitten. Is it chew, chew, swallow, or is it chewing 30 times? Is het kauwen, slik, of is het kauw en kauw? You see, the more we chew our food, the larger the surface area for enzymes to work on. Hoe langer we ons eten kauwen, hoe groter het oppervlak wordt waardoor de enzymen in kunnen werken. We should be chewing our food till it's almost a cream. Wij horen ons eten te kauwen totdat het ongeveer een crème-achtige substantie wordt. You see, there are no teeth in the stomach. Er zijn geen tanden in de maag. The only place we have teeth is the mouth, so it's there that we must chew. Alleen in de mond hebben we tanden, dus daar behoren wij te kauwen. Now, my husband does everything fast. Mijn man die doet alles snel. He loves the German roads. Hij houdt van de Duitse wegen. Oh, he'd almost like move to Germany because of the speed limit. Hij zou de haast daar naartoe verhuizen, vanwege de snelheden. So we're driving at 160 kilometers an hour. En nu rijden we dus 160 kilometer per uur. And he's trying to take a photo of the speedometer to send back to our boys. Ja, hij probeert tijdens het rijden een foto te maken van de kilometerteller, snelheidsteller. While the cars are going zoom, zoom, and we're doing 160. Oh. So he loves speed. Hij houdt van snelheid. And I don't mind speed either. En ik vind het eigenlijk ook best wel leuk. But he eats too fast. Maar hij eet veel te snel. So at the mealtime, I'm often just touching his arm. Dan raak ik hem aan.
and smiling sweetly. En dan glimlach ik lief. And he goes, oh. Ah ja. Dan begrijpt hij dat. A gentle reminder. Een zachte herinnering. Because ladies, we should never nag because it never does any good. Want het heeft geen zin om te mopperen. So we have say over what goes in and we say over how long it is actually in the mouth. Wij hebben zeggenschap wat in onze mond komt en hoe lang het daar zit. We have say over how often it goes in. Is it every 2 hours? Is it all through the day? Or is it just meal times? Ook hoe vaak wat inkomt. Elke 2 uur of alleen tijdens de maaltijden. We say over how much goes in. We hebben ook zeggenschap hoeveel erin komt. Whether it's 5 platefuls or whether it's just a reasonable amount. Of het 5 borden vol zijn of gewoon een redelijke hoeveelheid. And the 5th decision that we make in the mouth En de 5e beslissing die we maken voor onze mond. is the environment of entry. En ook de omgevingsfactor. One of my favorite authors, she said, cast off care and anxious thought when you sit to dine. Een van mijn favoriete auteurs die schrijft geen zorgen als je aan tafel zit. Geen zorgen bespreken. So we should never eat on the run. Dus wij moeten nooit in haast eten. And if someone rings me when I'm eating, En als de telefoon gaat als we aan tafel zitten, my response to the person that took the call is I say, I'm busy. en mijn antwoord is, ik ben bezig. This is a very important part of the day. Dit is een heel belangrijk deel van de dag. And what happens in the mouth affects all the way down. En wat in de mond gebeurt, heeft een effect door het hele maag-darmstelsel. The mouth is an alkaline environment. In de mond is het een basismilieu. And there are 2 foods that are broken down in the mouth. En er zijn 2 voedingsstoffen die in de mond afgebroken worden. One is lingual lipase. En de een is lingual lipase. And lingual lipase is the enzyme that breaks down saturated fat. En dit enzym breekt verzadigd vet af. Saturated fat is unique in that the breakdown begins in the mouth. Ja, verzadigd vet is heel uniek, want de afbraak begint in de mond. And what I showed you yesterday proves that fat doesn't cause heart disease. En gisteren hebben we gezien dat hart- en vaatziekte niet veroorzaakt wordt door vetten. And saturated fat definitely doesn't cause heart disease. En ook verzadigd vet zorgt niet voor hart- en vaatziekten. Did you know it's never been proven? Dat is nooit bewezen. The other food that's broken down in the mouth is starch. Het ander voedingsstof wat in de mond afgebroken wordt is zetmeel. Starch digestion begins in the mouth. Zetmeelafbraak begint in de mond. A salivary amylase called ptyalin is what breaks down the starch. Ja, het is dus eigenlijk speekselamylase. Ptyaline, maar het is amylase wat dus in de zetmeel afbreekt. What's starch? That's all your grains, that's your pasta, your breads, cereals. Dat zijn dus al je graansoorten, je brood, en et cetera. So make sure you chew them well. Wees er verzekerd van dat u zo goed koudt. Because the breakdown begins in the mouth. Want de afbraak begint in de mond. As we swallow, the food comes down our esophagus and into the stomach. Ja, als wij slikken, dan gaat het eten door de slokdarm en komt in de maag terecht. And the stomach is an acid environment. En de maag heeft een zuur milieu. And there's a little valve that stops anything from the stomach going back up the esophagus. En daar is een soort klep wat zorgt dat er niks van de maag naar boven gaat weer. It's called the cardiac sphincter. Dat wordt de onderste slokdarmspier genoemd. Cardiac referring to heart muscle. En cardiac, dat is dus de hartspier.
Now, it is not a heart muscle, but it's called the cardiac sphincter because it's nearness to the heart muscle. Het heet zo omdat het in het Engels omdat het dicht bij het hart ligt. And any nurse or doctor who works in casualty or emergency, Elke verpleegkundige die op de IC werkt, they will tell you of people coming in thinking they're having a heart attack, but they've just got heartburn. ja, heel vaak krijgen ze daar mensen die denken dat ze een hartinfarct hebben, maar het komt erop neer dat ze last hebben van maagzuurbranden. Because the pain is in the area of the heart. Omdat de pijn juist in het gebied van het hart ligt. So reflux or heartburn is a condition where the contents or the acid in the stomach is coming up into the esophagus. Ja, hartzuurbranden, reflux, is wanneer de inhoud van de maag terugloopt de slokdarm in. And so often the person is given antacids. En heel vaak krijgen de mensen dan medicijnen, maagzuurremmers. But that makes no sense at all. Maar dat is helemaal niet logisch. Because the acid is important to break down our protein. Want dat maagzuur hebben we nodig om eiwitten af te breken. No, the problem's the gate. Het probleem is daar het poortje. So this little cardiac sphincter is a muscle. Deze onderste slokdarmspier is een spier. And when we swallow and the esophagus starts contracting, it causes that little muscle to open. Als wij slikken en de slokdarm die perst samen, dan gaat die sphincter, die spier, die gaat open. And then the food goes into the stomach. En het eten komt in de maag terecht. So why would that be opening to let the acid go up? En wat is de reden dat die spier dus weer open gaat en het maagzuur weer naar boven gaat? What usually happens is the muscle is weakened. Wat heel vaak gebeurt is dat die spier slap is. How would it be weakened? En hoe komt dat? Waardoor komt dat? Well, it's very important when we eat that we sit upright so that gravity causes the food to go down. Het is heel belangrijk dat wij rechtop zitten als we eten, zodat de zwaartekracht meewerkt en het eten naar beneden gaat. And as you'll find out tomorrow night when we look at children's health, En als wij morgenavond kijken naar de gezondheid van kinderen, the worst thing to do is to feed a baby pureed food when they're lying down. het ergste wat je kan doen is gepureerd eten geven aan een kind terwijl die ligt. But we'll explore that tomorrow night. We zullen morgenavond daar verder naar kijken. And if you were ever a baby, you should come. U moet er gewoon zijn, want we zijn allemaal baby's geweest. Because we are what we are today because of all the things that happened through our life. Wij zijn wat we zijn door alle dingen die wij meegemaakt hebben. And what's happening in Australia today, Wat heden ten dagen in Australië gebeurt, and I think it's happening in many countries, en dat gebeurt in heel veel landen, is people are eating either no or light breakfast, no or light lunch, and so the main meal is happening at the end of the day. dat mensen geen of een lichte ontbijt eten of een licht middageten en de grootste maaltijd 's avonds eten. And when the sun goes down, our body knows it. En als de zon ondergaat, weet ons lichaam dat. And all body functions start slowing down, even digestion. En alle lichaamsfuncties die worden minder en ook onze spijsvertering. Our body is better prepared to digest a meal at the beginning of the day, at the middle of the day, than at the end of the day. Ons lichaam is beter voorbereid om het eten te verteren 's ochtends vroeg en tussen de middag dan in de avond. And if we eat breakfast like a king and lunch like a queen, we don't need to eat much at night. Als wij 's ochtends als een koning eten en 's middags als een prins, dan hoeven we 's avonds niet zoveel te eten. My first book, which was The Ministry of Healing, Mijn eerste boek, dat was De Weg tot Gezondheid. well, my first book on health, Mijn eerste boek wat ik las dat over gezondheid ging. it was written in the late 1800s. Dat is in de laatste jaren 1800 geschreven. And I find it so interesting that a lot of the principles that talked about in this book are being proven by science today to be correct. En die principes die in dat boek beschreven worden, die worden heden ten dagen bevestigd door de wetenschap.
And she suggests in her book to eat breakfast and lunch as the main meals, and if the evening meal is taken, he should be light. En in dat boek stelt ze voor om de grootste maaltijden te nemen, dus tijdens het ontbijt en de middageten en de lichtste maaltijd in de avond. And it has been acknowledged by nutritionists today that the most effective way to eat is time-restricted eating. En door voedingsdeskundigen wordt dat bevestigd dat de beste manier om te eten heden ten dagen is tijdgelimiteerd eten. Wordt ook intermittent fasting genoemd. I'll mention that in a minute. So time-restricted eating came from the 5-2 diet and intermittent fasting. I missed that. Time-restricted eating came from the 5-2 diet on intermittent fasting. Ja, tijdgelimiteerd eten kwam van de 5-2 dieet, wat intermitterend vasten genoemd wordt. So it's eating twice in a 24-hour period, 6 hours apart. Dat is 2 keer eten in een 24 uur tijdsbestek met 6 uur ertussen. Back again to the old adage, we should eat breakfast like a king, lunch like a queen, tea like a pauper. Dus het klopt helemaal met het oude gezegde van eten als een koning, middagmaaltijd als een prins en 's avonds als een bedelaar. A lady said to me one day, what do paupers eat? Wat eten bedelaars, vroeg een dame mij laatst. I said, sometimes nothing, Soms niet, zei ik. or very little. Of misschien heel weinig. And that's one of the reasons why this cardiac sphincter weakens, is because a large meal is taken at the end of the day. Dat is ook een van de redenen waarom deze spier dus zwak wordt als in de avond een hele grote maaltijd genuttigd wordt. The person lies down in the easy chair and then gravity pushes against the cardiac sphincter, weakening it. De persoon die gaat lekker in een luie stoel zitten en de zwaartekracht drukt er tegenaan. En de spier wordt verzwakt op die manier. And also, when a person's stressed out, Ook als een persoon onder stress staat. when that muscle tightens, it opens. Als deze spier gespannen is, dan gaat die open. So everyone that comes to our retreat with heartburn or reflux, Iedereen die bij ons op het gezondheidscentrum komt met hartzuurbranden of refluxklachten, they go home without it. gaan ze naar huis zonder deze klachten. Because we serve breakfast like a king and lunch like a queen. Want ons ontbijt is als een koning en onze middageten als een prins. And we also give them magnesium citrate. En ze krijgen ook magnesiumcitraat. And magnesium is the muscle magnesium relaxes muscle. Ja, magnesium zorgt voor ontspanning in de spieren. And so if that cardiac sphincter opens and magnesium's taken, it relaxes it and closes it. Ja, dus als deze sluitspier open is en magnesium ingenomen wordt, dan ontspant de spier zich en dan sluit het weer. The stomach is lined with folds. Het maagslijmvlies heeft plooien. And 2/3 of these folds produce mucus. En 2/3 van deze plooien produceren slijm. And this mucus causes a thick mucosal lining over the stomach. En dit slijm zorgt voor een dikke laag in de maag. It plays a protective role. En het heeft een beschermende functie. Because the glands down in the bottom of the fold release hydrochloric acid. Want de klieren die dus in de bodem zitten van deze plooien produceren maagzuur. They release pepsinogen. En produceren ook pepsinogeen. And when pepsinogen and hydrochloric acid connect, they produce pepsin. En maagzuur samen met pepsinogeen zorgen voor de productie van pepsine. And pepsin is the enzyme that breaks down protein.
En pepsine is het enzym wat eiwitten afbreekt. Now, this union of pepsinogen and hydrochloric acid only happens in an acid environment. En deze binding van maagzuur en pepsinogeen gebeurt alleen in een zuur milieu. And pepsin will only work in an acid environment. En pepsine werkt alleen in dit zure milieu. So if the stomach is not acid enough, the protein's not going to be broken down properly. En als de maag niet zuur genoeg is, dan wordt de pepsine, eiwitten worden niet goed afgebroken. And if it's not broken down effectively, it can't be absorbed out of the gut and into the blood. En als het dus niet goed afgebroken wordt, kan het ook niet goed opgenomen worden in het bloed. So what would weaken or dilute hydrochloric acid? Wat verzwakt of verdunt het maagzuur? There is a common habit I find all over the world today Er is een gewoonte die ik overal ter wereld vind. of drinking with meals. En dat is het drinken tijdens de maaltijd. We should stop drinking water half an hour before the meal. Het is beter om een half uur voordat je met de maaltijd begint te stoppen met drinken. And we should resume drinking water about an hour and a half after the meal. En pas 1 tot 1,5 uur later, na de maaltijd, weer te beginnen met drinken. Allowing that stomach to remain nice and acid to break our protein down. Zodat de maag zuur kan blijven, zodat ook het eiwit afgebroken kan worden. I can assure you that if you sit to eat your meal well hydrated, you will not need to drink with your meal. Als je goed gehydrateerd aan tafel gaat zitten, is het niet nodig om te drinken bij de maaltijd. Now, if someone's thirsty with their meal, by all means have a mouthful. En als je erg veel dorst hebt tijdens het eten, neem een klein slokje. It's the large amounts that dilute the hydrochloric Het acid. zijn de grote hoeveelheden die het maagzuur verdunnen. And we looked at the acid-alkaline balance a few nights ago. En een paar nachten terug hebben we naar de zuur-basenmilieu gekeken. We looked at the importance of keeping well hydrated so that your body tissues don't get too acid. We hebben gezien dat het belangrijk is om goed gehydrateerd te zijn voor de lichaamsweefsels. The only part of the body that should be acid is stomach. Het enige deel van het lichaam wat zuur moet zijn, dat is de maag. Did you know that dogs have 10 times the hydrochloric acid of humans? Honden hebben 10 keer zoveel maagzuur als mensen. And they don't get stomach ulcer or reflux. En ze krijgen geen maagzweer of ze hebben geen last van reflux. But have you seen what some dogs eat? En als je ziet wat sommige honden eten, Rotten things that would just about kill us. verrot eten waardoor wij zouden daar dood van gaan. You see, hydrochloric acid is a very strong antifungal, antimicrobial agent. Maagzuur is een heel sterk antischimmel product. And if someone says to me, I've got too much stomach acid, En als iemand naar mij toe komt en zegt, ik heb te veel maagzuur, I say, congratulations, you must be digesting your protein well. dan zeg ik, oh, gefeliciteerd. Ik denk dat je een hele goede spijsvertering hebt. It's almost an impossibility to have too much hydrochloric acid. Het is eigenlijk onmogelijk om te veel maagzuur te hebben. Remember, it doesn't hurt the dogs. De honden gaan er niet dood van. But by the way, their gastrointestinal tract is 1 meter long. En trouwens, hun maag-darmstelsel is maar 1 meter lang. So they can eat rotten food sometimes because it's in and out quick and they've got such strong Dus hydrochloric acid. kunnen ze inderdaad verrot eten nuttigen, omdat het heel snel weer eruit is. En ze hebben gewoon heel sterk maagzuur. What exhausts hydrochloric acid is eating all day long. En ook wat het maagzuur uitput, is de hele dag door eten. Being stressed with the meals. Gestrest zijn tijdens het eten. Eating too much late at night. Te veel eten 's avonds laat. Overeating. Te veel eten überhaupt. All of these things, and of course water with the meal, all of these little by little weaken the hydrochloric acid. Al deze dingen verzwakt het maagzuur. So how can you boost it? En hoe kan je dan maagzuur stimuleren, maagzuurproductie stimuleren? Well, what they have
what's been shown in many researches is that digestion takes 3.5 to 4 hours. Wat bewezen wordt in heel veel onderzoek is dat onze spijsvertering 3,5 uur duurt. And then the stomach loves a rest of approximately 1 hour. En dat de maag het fijn vindt om 1 uur te rusten. So that's 5 to 6 hours between meals. Dan kom je uit op 5 tot 6 uur tussen de maaltijden. That gives time for your stomach to do its work. Dan heeft de maag de tijd om zijn werk te doen. If a person keeps putting food in every couple of hours, Als iemand blijft eten elk uur, it causes the valve at the bottom of the stomach to close. dan zorgt er dat die spier aan de onderkant van de maag dicht gaat. You see, it will only open when the food's broken down so that it can go through. Het opent alleen als het eten afgebroken wordt en door die spier kan gaan. And if breakfast hasn't properly gone through and another piece of food comes in, it'll quickly shut the gate. En als het ontbijt nog niet door het poortje gegaan is en er komt weer eten aan, dan gaat de poort dicht. And this is one of the reasons why the research is showing time-restricted eating is the most effective way to eat. Daarom wijst onderzoek uit dat tijdgelimiteerd eten het beste is. They're finding when people eat this way, they're experiencing weight loss. Als mensen dit doen, dan ervaren ze gewichtsverlies. They're able to balance their blood sugar levels much better. Hun bloedwaarden zijn veel beter. Bloedsuikerwaarden. People are sleeping better because there's no busy activity in their stomach while they're sleeping. Ze slapen beter, want je maag is niet heel druk aan het werk tijdens de slaap. The brain is clearer. En de hersenen zijn helderder. So they're finding in many areas that this program of eating twice a day with 6 hours apart is the best way to eat. Ze zien elke keer weer dat deze manier van eten, 2 keer per dag met 6 uur tussenpozen, dat het de beste manier is. So while I'm here in Holland staying with Johan, En terwijl ik hier ben in Nederland en ik bij Johan blijf, we're eating breakfast at 8:30. Ontbijten we om 8:30. And then we're eating lunch about 2:30. En we eten ons middageten om 2:30. So it's actually a very convenient way to eat because of the programs we're doing at the moment. Het is heel fijn om zo te eten vanwege het programma. But my sons, they have to leave home, they're tradesmen, at 7 o'clock in the morning. Mijn zonen die moeten 7 uur 's ochtends al weggaan omdat zij arbeiders zijn. So often they're having breakfast at 6:30. Dus ze ontbijten om 6:30. They're working physically hard, so they're going to need a meal at midday. Ze hebben intensief lichamelijk werk, dus ze eten tussen de middag een maaltijd. And if they have a meal at midday, they're going to need something at 6 o'clock at night. En om 6 uur 's avonds eten ze ook weer wat. So it all depends on you. It depends on what work you do. Het is afhankelijk dus van jezelf en wat voor werk je doet. But we find at Misty Mountain, with these 2 meals a day, In ons gezondheidscentrum eten we ook 2 keer per dag. that every diabetic's blood sugar levels are stabilizing out within 48 hours. Dat bij mensen met suikerziekte de bloedsuikerwaardes stabieler worden binnen 2 dagen. Because as you will see, as we move further down the gastrointestinal tract, all our food is absorbed in the first part of the small intestine. U zult zien als wij dus verder naar beneden gaan in het maag-darmstelsel, dat ons eten geabsorbeerd wordt in de dunne darm. So even when the stomach's empty, we're still absorbing nutrients. Zelfs als de maag leeg is, dan nemen we toch nog voedingsstoffen op. So how can we boost hydrochloric acid? Dus hoe kunnen we maagzuurproductie stimuleren? We can take a quarter of a teaspoon of cayenne pepper in a little water just before the meal. Voor het eten kunnen we een kwart theelepel cayennepeperpoeder in een kwart kopje in een beetje water nemen. Cayenne pepper will wake anything up. Cayennepeper maakt alles wakker.
A quarter of a cup of hot ginger tea can also boost hydrochloric acid. Een kwart kopje warme gemberthee kan ook de maagzuurproductie stimuleren. The juice of a lemon just before the meal can boost it. Citroensap vlak voor het eten kan dat ook stimuleren. And now we're coming through the pyloric sphincter into the next part of the gastrointestinal tract, which is the duodenum. En als wij dus door de pylorus gaan, de onderste maagsphincter, dan komen we in de 12-vingerige darm. And the duodenum is an alkaline environment. En de 12-vingerige darm heeft een basismilieu. Now we've got a few things happening in the duodenum, and one is the liver. We hebben een paar dingen die daar van belang zijn in de 12-vingerige darm, en dat is de lever. The liver makes an enzyme called bile. En de lever maakt een enzym en dat heet gal. And bile is the enzyme that breaks down unsaturated fat. En gal is een enzym wat onverzadigd vet afbreekt. Remember, the saturated fat got its breakdown in the mouth. U heeft gezien dat verzadigd vet in de mond, de afbraak al in de mond begint. So the liver makes bile, and the gallbladder is a reservoir for bile. En de gal wordt door de lever gemaakt en wordt opgeslagen in de galblaas. Unfortunately, some people have lost their gallbladders. Ja, helaas zijn sommige mensen hun galblaas kwijtgeraakt. And the body is an amazing piece of machinery, the way it adapts and adjusts. Ja, het lichaam is een wonderlijk stuk fabriek die zich aanpast. But ideally, we hold on to our gallbladders. Maar idealiter houden we onze galblaas. If the gallbladder is taken, remember, it is the liver that makes the bile, so you're still making bile. Ja, ook al heb je geen galblaas maakt, de gal wordt door de lever gemaakt, dus je maakt nog steeds gal. Out of the gallbladder comes the bile duct. It comes down into the neck of the pancreas where it releases the bile. Ja, je hebt dan de galblaas die uitloopt in de 12-vingerige darm. The pancreas is also releasing enzymes into the duodenum. En de pancreas, de alvleesklier, die zorgt ook voor productie wat in de 12-vingerige darm uitkomt. The pancreas releases sodium bicarbonate to ensure that the area is alkaline. En de alvleesklier zorgt voor bicarbonaat om te zorgen dat de omgeving basisch is. The pancreas also releases pancreatic lipase to further break down the unsaturated fat. En de alvleesklier geeft ook lipase af om nog verder de onverzadigde vetten af te breken. The pancreas also releases pancreatic amylase. En die geeft ook amylase af. Now remember, in the mouth, salivary amylase, ptyalin, started the starch breakdown. Ook in de mond hadden we amylase en waarbij het zetmeel afgebroken werd. And that was put on hold in the stomach because the stomach is an acid environment. En in de maag werd dat stopgezet, want de maag is een zure omgeving. And in an acid environment, these alkaline enzymes cannot work. En deze enzymen, die werken niet, deze basische enzymen werken niet in een zuur milieu. But with the pancreas releasing its sodium bicarbonate to ensure it's once again alkaline. Maar de pancreas die geeft dus natriumbicarbonaat af, zodat het milieu basisch wordt. The pancreas releases pancreatic amylase, which finalizes the starch digestion. En die produceert ook amylase om de verdere zetmeelafbraak af te ronden, zeg maar. The pancreas also releases the trypsin brothers. Pancreas, de alvleesklier, die scheidt ook trypsine af.
It's just easier to call them the trypsin brothers because there are two trypsins. Er zijn 2 verschillende trypsinesoorten. Het zijn trypsinebroertjes. Protein digestion began in the stomach under the action of pepsin. Ja, eiwitafbraak begon in de maag onder invloed van pepsine. But protein digestion is finalized in the duodenum under the action of the trypsin brothers. Ja, dus door die trypsinebroertjes wordt eiwit verder afgebroken in de 12-vingerige darm. Now I've got some good news, it's not going to get any harder. Ik heb goed nieuws, het wordt niet moeilijker. But by the way, students, which organ is the main organ of digestion? Een vraag aan de studenten. Welk orgaan is het voornaamste verteringsorgaan? It's the pancreas. Dat is de alvleesklier. I used to think everything just digested in the stomach, but no. Ik dacht dat het de maag was waar alles verteerd werd, maar nee, dat is niet zo. The mouth plays a role, the stomach plays a role, and the pancreas plays a major role. De mond heeft een functie en de maag, maar de alvleesklier heeft de voornaamste functie. Because the pancreas is finalizing digestion. Omdat de alvleesklier dus de spijsvertering afsluit. And if someone has pancreatic cancer, they usually die very quickly. En als iemand alvleesklierkanker heeft, dan sterft hij meestal heel snel. And they usually die from malnutrition. En ze sterven door ondervoeding. Because if the food digestion cannot be finalized, it can't get out of the gut and into the blood. Want als de spijsvertering niet verder afgesloten kan worden, dan kan het ook niet in de darmen komen en ook niet in het bloed. The enzymes that break down protein are called proteolytic enzymes. De enzymen die eiwit afbreken, dat zijn proteolytische enzymen. So the proteolytic enzymes are pepsin, En deze enzymen, dat zijn pepsine. the other proteolytic enzyme are the trypsin brothers. De andere zijn de trypsinebroertjes. But God in his wisdom and mercy put some proteolytic enzymes in some foods. Maar God in zijn wijsheid en genade heeft ook wat eiwitafbrekende enzymen in bepaalde voedingsproducten gestopt. The core of the pineapple contains bromelain. De kern van de ananas bevat bromelaïne. And bromelain is a proteolytic enzyme. En bromelaïne is een splitsend enzym. And how many people throw the core away when they eat a pineapple? En heel veel mensen gooien het binnenste gedeelte weg. But if you slice up a pineapple and cut each round into wedges, everyone just gets a little bit of the tough core. Maar als je dat heel dun snijdt bij elke plak, dan heeft iedereen een klein stukje van die kern. And if anyone looks at that tough bit and looks at you and say, it's bromelain to help you digest. En als ze een beetje raar vreemd kijken naar jou, dan zeg je van, er zit bromelaïne in, het helpt, het is goed voor je spijsvertering. But also in the papaya or the pawpaw contains papain. Maar ook in de papaya-vrucht bevat papaïne. So there's no need to eat a whole pineapple. If you have pancreatic cancer or a pancreatic problem, you can buy enzymes, digestive enzymes that contain bromelain and papain. Je kan ook simpelweg supplementen kopen die deze enzymen bevatten. So anyone with a compromised pancreas, pancreatic cancer, it's vital that they take digestive enzymes every meal. Als iemand dus alvleesklierproblemen heeft, is het van vitaal belang om deze enzymen te suppleren, te gebruiken. We now come to the grand finale of digestion. En nu is het de grote finale van de vertering, spijsvertering. When I say the grand finale of digestion, I'm talking about the very important place where our nutrients absorbed into our blood. Dan heb ik het over een hele belangrijke plek waar de voedingsstoffen opgenomen worden in het bloed. Our gastrointestinal tract
aligned with villi, and it's in this villi where there's a blood capillary network. Ons maag-darmstelsel is bedekt met, eigenlijk zijn het darmvlokken. En in deze darmvlokken zitten haarvaten. And our gastrointestinal tract is lined with a thick turf wall. En om deze darmvlokken zit een soort turflaagje. And this thick turf wall is made up of Lactobacillus acidophilus and bifidus bacterium. En deze slijmlaag, turflaag, bevat bepaalde bacteriën, Lactobacillus acidophilus en bifidus bacteriën. I am speaking English. And it's called our healthy or our friendly flora. En dat wordt onze gezonde darmflora genoemd. And we looked at this a little bit on the first night. En de eerste nacht hebben we daar een beetje over gehad. And this gut flora is responsible for the final breakdown of our food. En deze darmflora zorgt voor de laatste afbraak van het eten. But don't all our enzymes break our food down? Maar de enzymen hebben daar toch voor gezorgd? Well, they certainly do, but the gut flora causes a release of our B vitamins. Ja, dat is ook zo. Maar de darmflora zorgt ook voor opname van de B-vitamines. So the gut flora not only is responsible for this final breakdown, but also for the absorption of our nutrients out of our gut and into our blood. Onze darmflora die zorgt dus voor de voedingsstoffen dat ze opgenomen worden in het bloed. This friendly or healthy gut flora protects the blood against any harmful pathogens. En deze darmflora beschermt het bloed tegen schadelijke bacteriën. And this gut flora also nourishes the little cells that line the gastrointestinal tract. En deze darmflora voedt ook de kleine cellen die zeg maar op de darmvlokken zitten. Die de darmvlokken die daar tegenaan liggen. So this gut flora is very important. Dus deze darmflora is heel belangrijk. And I find in many countries they have some traditional food that is always cultured food. En in veel landen hebben ze een traditie, een bepaalde voeding wat gefermenteerd is. So in most European countries you've got foods like sauerkraut, yogurts, kefir. In de meeste Europese landen heb je voedingsmiddelen als zuurkool, kefir, yoghurt. In the Asian countries you've got tofus and misos. En in Aziatische landen heb je tofu en miso. And including this cultured food in our daily diet helps to maintain good gut flora. En als je dit gebruikt in je dagelijkse voeding, helpt het om je darmflora gezond te houden. So what would destroy gut flora? Wat zorgt ervoor dat deze darmflora afgebroken wordt of beschadigd wordt? Antibiotics do a very effective job. Antibiotica die spelen hier een hele grote rol in. Remember what drugs are, they're robots. Medicijnen zijn robotten. They just come in and kill, whether that's the good or the bad. Ja, ze komen binnen en ze doden iedereen, goed of verkeerd. And so the antibiotics start to kill off the gut flora. Dus die antibiotica begint de darmflora af te breken. All your cholesterol-lowering medication has the ability to kill gut flora. Je cholesterolverlagende medicatie zorgt ook voor afbraak van de darmflora. Long-term painkiller use kills off gut flora. Chronisch gebruik van pijnstillers tast ook de darmflora aan. Also high acid foods like sugar, refined sugar, can Ook kill off the good ones. voedingsmiddelen met een
lage zuurgraad of die zuurvormend zijn, zoals witte kristalsuiker. In our gut, there's a balance of candida yeasts and bacteria. In onze darm is er een evenwicht tussen candida en bacteriën. And so when the bacteria, the healthy bacteria, gets killed off because of these drugs, En als de gezonde bacteriën afgebroken worden door medicatiegebruik and the person's eating a high sugar diet, en de mensen gebruiken een hoog suikerdieet the bacteria that keeps the yeast under control is killed off. en de bacteriën die de gist en de schimmel in controle in evenwicht houden, als die dan doodgemaakt zijn, afgebroken worden. And the sugar feeds the yeast, so we get this imbalance in gut flora. En de suiker dus de gist en de schimmel voedt, dan krijgen we dus deze imbalans in de darmflora. We now have a basic compromise in food breakdown, food absorption, protection and nourishment. Dus dan hebben we eigenlijk een vermindering in de afbraak van de voedingsstoffen en de absorptie en opname en in de bescherming en in de voeding van de stoffen. Now, if digestion has been efficient and effective, Als de spijsvertering goed verloopt, efficiënt en effectief is, and if our gut flora is as it should be, en als de darmflora is zoals het zou moeten zijn, then our nutrients should all be absorbed halfway down the small intestine. dan worden onze voedingsstoffen, zeg maar halverwege de dunne darm, allemaal opgenomen. The only thing really that's left is insoluble fiber. Het enige wat overgebleven is onverteerbare vezels. And plant food is a great source of insoluble fiber. En plantaardige voeding is een grote bron van onoplosbare vezels. And as we come down near the end of our small intestines, En als zij dus steeds lager gaan en het tweede deel van onze dunne darm komen, we come to the last part, which is the ileocecal valve. en dan komen we bij het laatste gedeelte, dat is de klep tussen de dunne darm en het begin van de dikke darm, de blinde darm, als het ware. And what's coming out of our small intestine is liquid. En wat uit de dunne darm komt, is vloeistof. And down the bottom here, underneath the ileocecal valve, is the appendix. En dat aan de blinde darm hangt het wormvormig aanhangsel, de appendix. And God didn't make a mistake when he put the appendix there. En God maakte geen vergissing toen hij de appendix daar maakte. And he didn't make a mistake when he gave us tonsils either. En hij heeft ook geen vergissing gemaakt om ons tonsillen te geven. This human body was made perfect and every single part of it plays an important role. Ons lichaam is perfect gemaakt en elk deel heeft zijn functie, een belangrijke functie. And the appendix plays two important roles. En de appendix heeft twee voorname functies. It's called the colon's oil can. Het is de smeeroliekant van de dikke darm. Because it lubricates the contents of the large intestine, helping it to go through. Het smeert de inhoud van de dikke darm, zodat het makkelijk verloopt. The appendix also releases antibacterial fluid. En de appendix die geeft ook antibacteriële vloeistof af. So if what's coming out of the small intestine is toxic, it can release this antibacterial fluid to calm it down while it goes through. Dus als er iets giftigs uit de dunne darm komt, dan kan de appendix zorgen voor dit antibacteriële vloeistof om dit weer tot rust te brengen. Well, why would what coming out of here be toxic? En hoezo kan er iets giftigs uitkomen? When plant breaks down, it ferments. Als plantaardige producten afgebroken worden, dan gaat dat gisten. When meat breaks down, it putrefies. En als vlees afgebroken wordt, dan verrot het. Now, dogs can get away with it because their gastrointestinal tract's only a metre long.
Honden kunnen dat aan, want hun maag-darmstelsel is maar 1 meter lang. But humans is 10 meters long. Maar wij hebben een maag-darmstelsel van 10 meter. And the only way someone can safely get away with eating meat is if they eat it with a lot of vegetables. En de enige manier waarop vleeseters eigenlijk dit zonder problemen kunnen doen, is als ze heel veel groente eten. But I know in Australia, there are many Australians that are on a high meat diet. En in Australië zijn er heel veel mensen daar die heel veel een hoog vleesdieet gebruiken. So by the time it's coming out here, it's pretty bad. En als het dus op die plek aankomt, dan is het heel slecht. And if they're drinking Coca-Cola and having ice cream for dessert, that just feeds the putrefaction process. En als ze cola drinken en veel ijs gebruiken, dan stimuleert dat verrottingsproces. So the poor old pancreas has to work very hard to calm that down. En de pancreas or appendix. The appendix has to work very hard. De appendix moet dan heel hard werken om dat weer tot rust te brengen. And that's one of the causes of appendicitis. It's just overworked. En dat is een van de oorzaken van blinde darmontsteking, omdat het overwerkt geraakt is. And if someone has appendicitis, what they should apply right down near their right rib is an ice pack. En als iemand een blinde darmontsteking heeft, dan is een ijspak verlichtend. And so now we're coming into the large intestine or the colon. Nu komen we dus bij de dikke darm terecht. And you'll see that there are a lot of curves here and a lot of corners. En er zijn heel veel hoeken en bochten. That needs to be swept daily. En die moeten elke dag aangeveegd worden. And that's what fiber does. En dat doet voedingsvezel. And that's why the insoluble fiber is so important. En daarom is dat onverteerbaar voedingsvezel, onoplosbaar voedingsvezel, belangrijk. So when people are eating a high meat diet which has no fiber, Als mensen dus een hoog of vleesrijk dieet eten waar geen vezel in zit, and white flour like white breads, white sugars, there's no fiber. en wit brood eten en suiker, wat ook geen vezels bevat, It's easy for things to get stuck. dan is het heel makkelijk dat daar verstopping veroorzaakt wordt. And so in the countries of this world that are the highest meat eaters, En de landen waar er veel vlees gegeten wordt, they have the highest incidence of colon cancer. daar komt darmkanker ook heel veel voor. We've got to sweep the house every day with a nice high fiber diet. Dus we moeten eigenlijk het huis elke dag bezemen door een hoog vezelrijk dieet. Which especially is found in all your fresh fruit and vegetables. En dat vinden we in onze vers fruit en groenten. Dr. Kellogg stated, very famous doctor who wrote many books on health. Dr. Kijk, een hele beroemde dokter die veel over gezondheid geschreven heeft. He said 3 intakes of food a day should equal 3 evacuations a day. Als je 3 keer per dag eet, dan hoor je ook 3 keer te ontlasten. He said 3 meals a day and 1 evacuation is constipation. 3 maaltijden per dag en 1 keer ontlasten is eigenlijk al obstipatie. And have you noticed that the colon has a mind of its own? En heeft u gemerkt dat de dikke darm zijn eigen gang gaat? If it's not evacuating enough and you tell it to, it won't. En als het dus niet genoeg ontlast en jij wil dat het gebeurt, dan doet hij het niet. And by the way, if it's going 10 times a day and you tell it to stop, it won't. En als hij 10 keer per dag gaat en jij wil dat hij stopt, dan luistert hij ook niet. The colon needs gentle stimulation. En de dikke darm heeft een zachte hand nodig, een zachte stimulatie. So what gently stimulates the colon? En wat kunnen we daar dan voor doen? One of the main functions of the colon is to take water out so stools are formed. Een van de functies van de darm is om water te onttrekken, zodat er ontlasting gevormd wordt. Remember, what comes out of here is liquid. Wat hier dus van de dunne darm, de dikke darm ingaat, dat is vloeistof. And if a person is dehydrated, more water gets taken out than should be taken out. En als een persoon uitgedroogd is, dan wordt er meer water uitgegaan dan... Can you
If a person's dehydrated, more water gets taken out than should be taken Ja, out. als iemand dus uitgedroogd is, dan verliest hij veel meer water dan eigenlijk nodig, dan zou moeten. And now we're left with cement and rabbit pellets. Dan wordt het dus heel hard, cement. A good reason to make sure you drink 8 glasses of water a day. Dus dat is een hele goede reden om 8 glazen te drinken per dag. And when you only eat twice a day, 6 hours apart, you got plenty of time to drink water. En als je 2 keer per dag eet, dan heb je heel veel tijd om water te drinken. And even if you like my sons and have 3 meals a day, still 6 hours apart, you still got lots of time to drink En als water. je ook 3 keer per dag eet, zoals mijn 2 zoons, dan heb je ook genoeg tijd om te drinken. And remember that tea and coffee do not hydrate, they dehydrate. En thee en koffie die zorgen niet voor genoeg water, hydratie, ze drogen juist uit. So once you start drinking more water and start exercising every day, Als je dus meer gaat drinken en meer gaat bewegen, exercise massages the colon. beweging zorgt voor een massage voor de dikke darm. And exercise increases blood supply to the colon. En beweging zorgt ook voor meer bloedtoevoer naar de dikke darm. Especially your core strengthening exercises. Vooral je rompversterkende oefeningen. Are you doing your push-ups every day? Doe je het elke dag push-ups? Sorry? We should do push-ups every day to strengthen our core. Het is goed om onze rompspieren te versterken door elke dag push-ups te doen. It helps the colon. Het helpt de dikke darm. Now, what if you're doing all that? What if you're drinking your water and you're having lots of fruits and vegetables and it's still not going? En stel, als je dit alles doet, je eet goed en je beweegt goed, je drinkt genoeg water en toch ontlast je niet goed. You can make up a lovely little mix to pour on your breakfast out of chia seeds. Je kan wat lekkers maken voor je ontbijt. Een 1/3 cup chia zaadjes. So you put 1/3 of a cup of chia seed into a jar with 4 cups of water. En je doet dus een 1/3 cup chia zaadjes in 4 koppen water. And you shake, shake, shake for 5 minutes. En je schudt dat 5 minuten lang. And what you'll get is a nice soft jelly. Wat je dan krijgt is een zachte gelei. And if you have a smoothie for breakfast, you can put in half a cup. En als je een smoothie gebruikt voor je ontbijt, kan je een half kopje daarvan aan toevoegen. And if you have a fruit salad, you can pour that all over it. En als je een fruitsalade hebt, kan je dat eroverheen doen. And if you have a millet porridge for breakfast, you can pour that over it. En als je gierstpap gebruikt, dan kan je dat er ook overheen doen. And if you want to make it more exciting, you can do 2 cups of water and 2 cups of orange juice. En als je dat lekkerder wil maken, dan kan je 2 koppen water vervangen door 2 kopjes sinaasappelsap. But what happens is those chia seeds go to a soft gel. Deze chia zaadjes zorgen voor die gelei. And that soft gel is very toning for the colon. En dat smeert in feite de dikke darm. So the dose is to have approximately half a cup a day of this soft gel. De goede dosis is een half kopje hiervan per dag. But what happens if the person's going 10 times a day? Maar wat kan je nou doen als je te vaak gaat, 10 keer bijvoorbeeld per dag? Well, God in Psalm 104 verse 14, God die zegt in Psalm 104 vers 14... it says that God gave herbs for the service of man. En God heeft de kruiden gegeven ten dienste van de mens. And slippery elm is the powdered bark of the slippery elm tree. Rode iep, dat is de poeder van de rode iepboom. And 1 teaspoon of this powder can be put with 1 cup of hot water. Je kan 1 theelepel van deze poeder mengen met 1 kopje heet water. And it will make a thickish drink. En dat wordt een beetje dikke brei, een dik drankje. Now the beauty of the slippery elm is it contains a growth stimulant. En in deze rode iep mengsel bevat een groeistimulant.
And it coats, soothes and heals the lining of the gut. En het bedekt dus het darmslijmvlies. Now, if someone's going 10 times a day, they could take this drink every 2 hours. En als er iemand 10 keer per dag gaat, dan kan de persoon dit elke 2 uur gebruiken. If someone's going 6 times a day, they might take it 4 times a day. En als je 6 keer per dag gaat, dan neem je dit 4 keer per dag. But when a person has diarrhea and they're going with such frequency, it indicates there's inflammation in the colon. Maar als de persoon diarree heeft en zo vaak moet, dan is het een teken dat er een ontsteking is in de darmen. And this slippery elm coats, soothes and heals the lining of the gut. En deze rode iep die verzacht en geneest de darmslijmvlies. Het darmslijmvlies. When someone has an inflamed gut, they must keep away from the 5 allergens that we previously talked about. Als iemand een darmontsteking heeft, dan is het wijs om deze 5 allergenen te vermijden, waar we het eerder over gehad hebben. And we have seen many people heal from irritable bowel, Crohn's disease, colitis. En we hebben heel veel mensen zien genezen van prikkelbare darmsyndroom, van de ziekte van Crohn en van de colitis ulcerosa. By stopping the allergen foods and taking the slippery elm. Door deze allergenen te stoppen, te vermijden en rode iep te gebruiken. Far superior to cutting out the colon. Vele malen beter dan een chirurgische verwijdering van een stukje darm. And we have seen people totally heal from these conditions. We hebben mensen echt totaal zien genezen, volledig zien genezen van deze ziektes. And stopping these foods doesn't mean you can never eat them again. En het vermijden van deze voedingsmiddelen betekent niet dat dit voor eeuwig en altijd hoeft. You just stop until the body heals. Je stopt ermee totdat het lichaam zichzelf geneest. How will you know when the body's healed? En hoe weet je wanneer dat dan gebeurd is? Well, let me tell you the story of a lady who totally healed from her Crohn's disease. Ik zal u het verhaal vertellen van een dame die helemaal volledig genas van haar ziekte van Crohn. She'd suffered for 30 years. Ze had er 30 jaar last van. She was on medication. Ze gebruikte medicijnen She still had diarrhea. en ze had ondanks de medicijnen toch diarree. She said, I eat this food all day. Ze zegt, ik eet dit de hele dag door, deze She voedingsmiddelen. I had no idea Ik that had it was contributing to my problem. Ik had er geen benul van dat dit mijn ziekte in stand hield. So she stopped. Dus ze stopte hiermee And she started taking slippery elm. en ze begon rode iep te gebruiken. She told me within 24 hours she stopped bleeding from the colon. Ze zei binnen een dag stopte het bloeden van de darm. Within 24 hours, all the cramping she usually had stopped. Binnen een dag stopte de kramp die ze had. Within 48 hours, her stools started to form. Binnen 2 dagen, 48 uur, had ze wat vastere ontlasting. Now, what's her body saying to her? Wat zegt haar lichaam? I like this. Heel fijn, dit vind ik fijn. She said, I've had more results in 1 week than in 30 years. Ze zegt, ik had veel meer resultaat binnen 1 week dan de afgelopen 30 jaar. Because of the responses she was having, she started to reduce her medication. En doordat ze dus een goed respons had, ging ze minder medicatie gebruiken. The medication you have to be particularly careful with is prednisone or cortisone. Ja, medicatie waar je voorzichtig mee moet zijn is prednison. So what she did, she reduced 5 milligrams every 2 weeks. Ze verlaagde de dosis met 5 milligram elke 2 weken. After 3 months, she told me, En na 3 maanden vertelde ze mij, she said, I'm on no medication. She said, I have no diarrhea. ik heb geen medicatie, gebruik ik meer en ik heb ook geen diarree meer. She said, I have no pain. Ik heb geen pijn meer She said, and I have no desire to eat this food. en ik wil deze voedingsmiddelen ook niet meer eten. She said, I'm so happy with the results. Ik ben zo blij met de resultaten. How long would she stay on the slippery elm?
Hoe lang moet ze deze rode iep blijven gebruiken? Who will tell her? Wie kan dat haar zeggen? Her body will tell her. Haar lichaam zal het haar zeggen. We live in an incredible body with an inbuilt ability to heal itself. Wij leven in een wonderlijk lichaam met een zelfgenezend vermogen. Many are sick through ignorance. En velen zijn ziek door onwetendheid. And I'd like you to close your eyes with me while we thank God for this body. En ik wil even God danken voor dit lichaam. Father in heaven, thank you so much. Vader, wij danken u zo heel Thank you veel. so much for this incredible trust of this body. Wij danken u voor deze zekerheid van het lichaam. And thank you for the information on how to heal it. En dank u voor de informatie hoe wij dat weer kunnen herstellen. We thank you in the name of Jesus. Amen. Wij danken u in Jezus' naam. Amen. Thank you. Ik heb een belangrijke... Ik heb een belangrijke mededeling voor jullie. Ik denk niet dat... Ja, ik weet niet of het nodig is om het te vertalen. There were people who were not understanding English, but anyway. Ja. In de straat hier vlak naast ons, Magnienstraat, staan 4 auto's geparkeerd die binnen een kwartier worden weggesleept. Dus het is wel belangrijk om even goed op te letten welke auto's dat zijn. Dus ze komen hier hun klagen, dus vandaar dat we daar wel serieus even naar moeten kijken. Dat is, ik noem de nummers op, dan kunt u zelf kijken wie het zijn. P994TG, H359LZ, 2TJG82 en 58NXXJ. Het is niet gezegd dat dat van ons is, maar ik wil toch alle zekerheid voor alle